Jochen kistjes, hoe ik het al weet. Jochen kistjes zoeken nog. Dingen, patronen minder, pennen. Laat die weer komen. Alles lijkt leer. Oh, we gaan hier hebben een workshop met Jochen vrouwen die gaan bloemballenkistjes borduren. Ja, Wat? Bloemballenkistjes borduren voor de peers, een peersfiguur, een peershen of een peershaas of wat ik met ze erin zelf in borduren willen. Het is geen rocket science, maar het is wel hartstikke leuk. En we kennen een beetje inspiratie aan wat leuk is voor het beduursel wat ze maken gaan. Ja, maar je jouw les? Ja, wist. Ja, wist. Ja. Wij gaan even oefenen en de vrouwen huis helpen natuurlijk, maar ja, wij zijn zelf ook net onnozel. Oh, nee. En zouden we denken wij dat heel goed overbrengen te kennen op een vrouw. Ja. Wil ik die gewoon hebben? Nee, maar anders bij. Goedemorgen, welkom. Ik ben compleet. Ja. Dat kan even, Jet. Ja. Wacht even. Wacht even, de directrice die dat even doet even. Ja, hebben we Jet nog even nodig? Even, hebben we Jet hier nog even nodig. En dan gaat het gebeuren. Wie dit een dream of zo? Is dit op de bucketlist? Nou, wij komen wel op van die beurzen, van die handwerkbeurzen. Ja, dat is juist al geen man die ik haken en breiden. Nou, dat kan ik altijd zijn. Haken en breiden, dat is niet aan mij. Maar ja, vooral je surf moest toch echt een workshop. Ja, nou, dan hebben we dat hier 2 keer dit jaar. Nou, toen gingen ze nog een keer de vraag of we dat nog een keer doen willen. Nou, we hebben gekozen zo'n we dat niet één keer. Uiteindelijk ben ik er net voor in de wiegelijnd, denk ik. Nee? Maar ja, maar een beetje zachte dwang en supporting van de vrouwen, ja, dan lukt dat wel. Gin oerkool graag. Alsjeblieft, ja. Er is nog wel wat begeleiding nodig, toch? Nou, dat valt mij, hè? Ja. Jazeker. Doei, dank u wel. Wat vies ervan dat die man dat doet? Ja, super, hè? Ja? Ja, super. Ja, hartstikke mooi. Het werkt wel een beetje die wees, toch? Of, Nou, mijn wees is nog, maar je zorgt dat op de andere kant en je weet dat dat hier helemaal nergens gebeurt. En dan denk je, nou, je leert wel eens proberen. Ja. Ik stel het even hier, meneer. Ja? Goedemorgen, dames. Welkom allemaal. De workshop wordt doen terug kijken en Jaap Joert. Dus wij zijn op achtergrond aanwezig, maar zij door het wordt. Welkom op deze workshop. Ik ben Kijper, ik ben de man van Jetty. Wij hadden together uit de winkel, dus dat ben ik. Jou doet even nog Jaap. Ik ben Jaap Mijn, man van Marianne. Marianne is een product bij Jetty in de winkel. Zaten we aan de is het om dat wij vregen binnen voor deze workshop. We hier zitten, lees de aantal patronen lees hier op de tafel. De jen, de kun je maar zelf uitzieken. De liedje is beschikt. En ga je hem dit zelf maken? Nee, deze hebben we net maken. Mijn eigen werkjes die hebben we nog thuis staan. Nee, als wij het kennen, dan kan iedereen het wel. De eerste foutjes, ja, die kunnen we ze behoeden. En wat zijn dan de eerste foutjes? Nou, het is belangrijk, maar ja, ik mag net alles verklappen vanzelf, want dan weet dat vrouw dit ik al. Het is belangrijk dat je van links naar rechts stekken en hield niet hetzelfde patroon aanhouden. Dat je het patroon goed uitrekenen op je kistje. Ja, dat hebben wij natuurlijk in het begin eerst ik fout in. Ja. Eén kruisje is 4 vakjes. Dus ja, dan begin je met de heen onderste poort en dan een kruisje. Met hem haken. Door al die 4 heen van onderen naar boven. Beduren dan. Beduren, ja. Beduren. Slip over de tand. Ach, oh, dit werkzanger hier ben ik zo ongeschikt voor, zeg ik al. Ja. Haastige spoed is zelden goed. Maar denk je bij sommigen denk van, ik ken het sneller of beter? Nee. Nee, het gaat ik net om snelheid, het is een wedstrijd. Het maakt rust aan, het is zen gevoel aan. Ik ben fanatiek aan de gang, hè. Wat moet ik net te lood praten? Concentratie. Concentratie ten top hier al. Opperste concentratie. Ja, goed doe het. Ze best wel tevreden hoe het gaat. Ja, heel tevreden.
Heel tevreden. Ik ben er maar heel blij. Het is nu al een succes. Ja. Ja, toch is het goed? Ja, zeker. De vrouwen die stil, dus dan wordt er het werken. Ja. Ja, hartstikke leuk. Ja, zeker. Hoe ben je stekken dan? Want doe je het beter als hij? Of kan hij ook best wel goed Nou, borduren? hij zegt dat hij beter is nu. Oh ja? Ja, maar dan moet ik ook nog weken aanhoren, denk ik. Ja. Maar het is net zo. Nee, natuurlijk niet. Wij weten beter. Wij weten beter. Laat hem in die waan. Eén kruisje, dat is dus 4 vakjes. Is hier nog. En dan doen we dit hier terug, dat scheelt 1 keer al hechtje. Hoe doen de mannen? Oh, dat is echt wel grappig. Ik zit me nou helemaal net wel in ieder geval. Ik vind het wel grappig. Ja, Maar en ze kennen het ook wel een beetje. ja zeker. Ja, niks mis mooi. Weet je net nee, keurig. Maar ik zit met nou nu tellen, dat is niet helemaal foutje. Dat is wel, Het telfoutje. ja, teelfout, ja. Ja, ze kent heel goed zelf, want ze zijn voordeel dat zij het mis hier. Dus nee, ze zijn goede scherpe heren. Oh, geweldig, maar dat ga ik voor de krek al mij maken. En wist wat, dan zit ik altijd even te zeuren, want ik test er dan even uit nou. Ga ik vorige keer met de vorige workshop wegdienen. Ik hoor net een hulp roepen. Dus dat lak ik er wel even uit, ja? Maar redden ze zich dan wel een beetje? Ja, meestal wel. En dan zeg ik het wel even dat het net goed is. Als je nog maar iets in mij in de waar, want dan zit ik wel in het verkeerde gat. Maar en wat zal je doen dan? Nog even een stukje. Utrecht, hè. Ja, nou is een intensieve dag, dan mag ik wel een beetje recht pakken. Maar dan net even een stukje borduur of zo voor de rust. Het zou heel rustig jou aan het wezen kennen, maar na zo'n intensieve dag joert dan... Met al die vrouwen, dan is Slak het dat even even... door. Slak dat even. Ja, komt wel weer. Misschien.